Daar komt er misschien een vuurwerkverbod. Wat vind je daarvan? Ja, daar vind ik heel wat van. Het nadeel is als je een vuurwerkverbod instelt, dan heb je het helemaal niet meer in de hand. Dan gaan mensen misschien nog wat verder over de grenzen heen. En dan moet je denken aan een Tsjechië, misschien of een Polen waar ze het vuurwerk vandaan halen. Als je het gewoon zo laat zoals nu is, misschien wat strengere aanpak voor het illegalere vuurwerk, dan pak je ook niet iedereen. En nu pak je wel iedereen. Prima. Waarom? Nou, er gebeuren heel veel ongelukken. Dus, en het kost heel veel geld. Dat kunnen we beter naar arme mensen sturen. Je sluit het jaar dan ook af op een leuke manier. En daar hoort meestal ook vuurwerk bij. Ik ben op leeftijd. Ik steek zelf geen vuurwerk meer op. Vroeger wilde je met de band. Maar ik had er geen probleem mee. Omdat er zoveel ongelukken gebeuren. Denkt u dat de overlast verholpen zal zijn als er een vuurwerkverbod komt? Nee, dat geloof ik niks van. Dan halen ze het uit het buitenland en het wordt toch stiekem gedaan. Nou, het is alleen adres. We hebben dit illegaal spul. En dan wordt het nog steeds een probleem als je nou ja, wat we erop halen en hoe zwaar is het. En dan gebeuren er nog meer ongelukken. Absoluut niet. Waarom net? Nou, als je bijvoorbeeld nu kijkt naar de jeugd, dan zie je heel veel kinderen die kopen bijvoorbeeld via Snapchat kopen ze Cobra 6, Cobra 8. Dus het houdt er niet echt bepaald tegen. Ik denk dat het echt wel zelfs nog wel extremer gaat worden, omdat mensen dan meer illegaal gaan kopen. En je ziet het nu ook dit jaar, hè. Dan gaan misschien wel meer mensen de grens over om meer vuurwerk in te slaan. Dus nee, ik zie het zeker niet zitten om een vuurwerkverbod in te stellen. Nee, ik denk dat het alleen maar erger wordt. Dat meer mensen het gaan afsteken, ja. Ik denk dat zo in Twieselheide en Westerheen iedereen het boeit ze net. Dus iedereen steekt gewoon al, denk ik. Ja, vuurwerk mag wel blowen, want er worden steeds meer regels opgesteld. Niet alleen van het vuurwerk, maar er worden steeds meer regeltjes hier. En dan op laatst dan kist ik niks meer.